Jurgen Scholtes begon met acteren bij Frats, hier in Ljouwert. En nu is er al haast een BN'er. Jurgen speelt in Onderweg naar Morgen de rol van Sietse IJsinga. Een wat naïeve Frieske jongen in de grote stad. Halbe Pieter Klaus roen een dag met hem in Aalsmeer. Dat Jamal in coma ligt, dat heb ik gedaan. Goedemorgen. Goedemorgen. Nou, je begint het al, ja, hè? Ja. Jurgen. Pieter. Hoi. Welkom. Dit is het gebied van de kleedkamers. Dus ik zie er nu nog helemaal verlept uit eigenlijk. Mijn haar zit nog niet in de plooi en ik heb nog geen make-up op. Ik heb hem niet geschoren. Dus ik ga hem straks eerst even scheren. En dan word ik helemaal mooi gemaakt. En dan kan ik eigenlijk pas voor de camera. We mogen hem eigenlijk nog niet zien. Mag ik meekijken? Goedemorgen. Nou, de kleedkamer. Jurgen Scholtes staat er echt. Samen met de twee jongens met de kortste namen van de hele cast. Bob Wind en Dirk Taat. En ik heb het een gekke gewoonte om altijd heel veel licht aan te doen. Hier, ik doe altijd iets minder. Deze, ja zo. Het is nog een beetje een armzalig hokje eigenlijk. Andere mensen hebben een bed in hun kleedkamer en ja, ik heb een matrasje hier. Maar daar houdt het ook mee op. Maar dan is het nijkomen, dus dan is nog even... Ja, precies. Ik moet eerst nog hier in de kele kleedkamer. Maar wanneer ik hier hier zit of zo, dan denk ik in, kijk in bed of zo. Ja. Het is een jaar geleden. Jazeker. Dit is van Omroep Friesland. Hallo, hey. dag Omroep Friesland. Dag Omroep Friesland. Dat is natuurlijk wel een beetje een sterrenstatus, is zo'n jonge liedje nog net. Ja, dat denk ik wel. Zo, inmiddels, ja. Ja, nee, dat klopt. Dus, nou, dat klopt, dat zit ik dan wel, maar dat vond ik wel een beetje mij, hè. Dat was het herkend op strippen. Dat gebeurt wel, ja. Is dat leuk? Soms wel, en soms wat minder. Soms staan het een beetje een chagrijnige bui en dan denk ik zo, lid me maar mijn ding doen. Maar ja, dat was wel aardig blijven natuurlijk. Want dat is gewoon, als het een contract ondertekent, want als het een speel je in deze serie, dan eigenlijk tekens dan ook gewoon voor dat het erkend wordt op stritten en dat het er gewoon op een goede manier mee omgeeft. Nou, dan weer weer. Wat pak je om? En dan een make-up in. Jurgen wenne in Burgum, Halvert, Hudegriep en in Ljouwert. En hij wist op zijn jochende al dat hij acteur wilde worden. Morgen. Hij speelde bij amateurtheaterschool Frats en die de opleiding voor dramadocent onder NHL. Ook hier hij een rol in de film De Ei van de Wraad van Mirjam de Wit. Hey Jeffrey jongen, oude makker. Giet weer een beetje. Pien het kopje. Het skaten wil niet zo best hier, hè? Nee, dat klopt. Volgens mij gaat dit veel beter. Nou werkt hij al bij Jochemannen in de studio's van Endemol in Aalsmeer als Sietse IJsinga in de soapserie O&M. Het is een vak waar je eigenlijk nooit in klaar bent. Je bent je blijft je altijd ontwikkelen. Het zijn altijd nieuwe rollen te spelen. Ja, en wat zegt, dit heet natuurlijk ook, ik zeg nu ook al spelen, maar het is ook echt spelen. Je mag lekker zo'n tekst lezen en ja, met mensen bezig zijn. Kan je mij een Fries woordje leren? Ja, dat is een heel bekende Friese zin. Moederbreien en grienetziers, wat dat net sissekin is geen oprechte Fries. Ik deel met hem een kleedkamer en met Bob Wind. En is wel een beetje de gangmaker van onze kleedkamer. Word dan wakker, hé! Wakker worden! Wakker worden! Zeg maar! Zit, wat doe je nou, man? Ik heb deze week eigenlijk een stuk of 15 scènes. En ik denk in het zien van de 15 scènes ga ik 12 zinnen te zitten. Dus dat is wel makkelijk. Maar die ben ik belangrijk. Ik ga nou 12 zinnen. De ene zin is... Sinds wanneer ben jij geïnteresseerd in strips? En de tweede zin is... Volgt u maar. Nou, dit is het moment van de waarheid. En naar die setup. Maar ja, het is geen liedse teleurstelling. Maar je hebt net mij nemen naar de set. Dat gaat net terug, helaas. Dit is, wat nou opname wordt, was hoe 3 maanden uitgestuurd. En dan verklappen we het vol en dan is het natuurlijk niks meer om die hele serie te zien. Dus jullie kunnen mij erin tot de deur. En dan skijten de wegen. Hi. Oh, hi. Ga je draaien? Oh ja, ik kan draaien. Doe even knallen. Is dit het? Jurgen speelde de rol van Sietse.
Sietse is een Friese jongen die nog net zo lang in Amsterdam woont. En hij komt nogal dommig en boers oer. Dat was de eerste scène van vandaag, ja. Beetje wakker worden, maar ik had maar 2 zinnen, dus ik kon nog een beetje inkomen was het. Straks moet ik echt los. Ja, want hoeveel zin had staan? Ik denk wel treien zin, dus dan gaat het mal. Get mal. Klote stad! Fucking stad! Fucking... losers! Voor heel veel Friese mensen heb ik wel de vraag gekregen van vies net dat iets als een enorme karikatuur neerzetten of vies net dat is het Friese volk de kakking 6 of zo. En nou, dat vind ik dus net in ieder geval. Ik ben het net mee eens. Ik moet wel zeggen in het begin, wat ik eerder al zei, is waar het ziet ze heel vet en Fries gedeel zetten, maar om even een goede toon te zetten. En na verloop van tijd werd het steeds meer nuanceren en nuanceren, dat goed Fries werd, nuanceren. En ziet ze steeds meer een normaal Meersk en dat is heel Nederlands zijn, van mooie Meersken Friesen binnen. Dus op het einde dat ik Friesen alleen maar kom ik ze te goede? Nee, hoe zei ze dat? Is het goede? Ja, oké. Ja, zei iets. Ik gaf hem die klaps op zijn hoofd zo. Ik had hem bijna doodgeslagen. Ik zie het echt als opstap. Dus zoals ik zei, ik wil altijd al acteur worden. En toen kwam dit. En het is natuurlijk hartstikke mooie opstap. Mensen kennen die gezicht van televisie. Dus ik kan misschien makkelijker bij oorlog ding onder elkaar komen op de bak. En ik heb zelf ook de ambitie om cabaret te maken. Yes, dankjewel. En ja, ik hoop dat ik dat op een gegeven moment kan combineren. Dat ik hier aan de slag kan. Jongens misschien in theaters kan spelen. Een mooie post nemen. Dat mensen daar ook naar mijn tak komen. Dus ja, dat is ook fantastisch vinden. Nou, fantastisch. Dat is een mooie opding. En van wie is dat dan? Dat is een meisje van elk pakje dat staat naast. Meisje in foto. En als gewoon mensen en als hetzelfde pakje om maar staat, dan kun je precies zien van, oh dat zit zaad, dit zit het safje dicht. Voor de continuïteit, zoals het is. Dan ben je bij de rechter door. Geen toegang voor onbevoegden. Friesk, ja, Friesland, zeker weten. Dus ja, dat je net via de spikniseert. Ik vond het leuk dat je er weer en ja, zei iets. Tot volgende. Hoi, dag.